Hoi en wat super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carlijn Tukkus en ik leer jullie alles over bloemschikken. En vandaag gaan we een heel mooi, vrolijk, warm bloemstuk maken. Met een mooie natuurlijke ondergrond. Ik weet dat jullie daar heel gek op zijn. Daarnaast geef ik twee verschillende manieren hoe je dit kan opmaken met dezelfde bloemen. Dus om jullie een beeld te geven dat je eigenlijk met dezelfde bloemen twee hele aparte bloemstukken kan maken. Heb je er zin in? Doe alvast een duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal is helemaal gratis en blijf op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En wil je het pakket van vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je vindt het onderkopje cursuspakketten. Goed, laten we gaan beginnen. Zoals ik al zei, heb ik een mooie natuurlijke ondergrond. Die ga ik even vullen met steekschuim en dan gaan we hele mooie bloemen gebruiken. Ik heb prachtige materialen bij elkaar gezocht, dus we gaan gauw beginnen. Ik ben een gek op mooie warme kleuren, maar vooral ook om roze, paars met elkaar te combineren. Dus dat gaan we nu ook doen. Ik ga hem dus op verschillende manieren opmaken. Met hoogte, op groepen en gemengd. Maar ik gebruik dezelfde bloemen, dus dat is leuk om te zien. Ik maak een grote en een kleine. Maar je kan het ook wisselen dus. We beginnen met de grote op hoogte. Ik bepaal eerst in het midden de hoogte. Dan heb ik mooie cordeline, heel mooi van kleur. De zijblaadjes kan je eventueel ook gewoon weer gebruiken. Kan je ook even op draad zetten. Dan heb ik mooie hortensia, die kan je ook op draad zetten. Deze is mooi stevig, dus die kan ik ook wel zo als groepje gebruiken. Je bent daarvoor niet eens een hele bol nodig. En dan heb ik prachtige lysiantes. Ook deze gebruik ik in de hoogte. Ik zorg dat alles een mooi plekje heeft. Dat niks in de verdrukking komt. Daar let ik altijd op bij het steken. Hier maak ik een mooi trappetje mee. Dan heb ik een prachtige roos. Nou, kan wat mij betreft eigenlijk bijna nooit ontbreken in een bloemstuk. Want dat vind ik gewoon echt altijd prachtig. Een mooie distel. Ik ben gek op distels. Ik vind de kleur mooi. Ze zijn mooi sterk. Waar ik ook gek op ben. We willen namelijk dat een bloemstuk altijd mooi lang staat. Het krijgt langzaam al een mooi geheel. En zoals je ziet gebruik ik weinig blad en veel bloemen. Hè? Dat vind ik zelf altijd mooi. Mooie anjes. En zoals je ziet steekt de eentje net wat hoger dan de ander. Dan krijg je juist mooi die verhouding. En dat het mooi overloopt. Mooie statuizen. Prachtige kleuren zo bij elkaar. En dan heb ik ook nog een mooi trosroosje. En als er een langere steel tussen zit, kan je die ook best wat hoger gebruiken. Speel mooi met de hoogte van jouw product. Kijk goed naar jouw product. Soms zijn ze wat korter, dan steek je ze wat korter in. Maar kan je de steel langer laten, kan je dat ook doen. En zoals je ziet krijgt het al een mooi geheel. Roos zet ik vaak wel in een punt dat je ze echt goed kan zien. En zoals je ziet is het bloemstuk aan alle kanten heel erg mooi. Hij vult zich mooi op. Ik steek het steekschuim goed vol. Mooi duizendschoontje nog. Prachtig bloemstuk op hoogte. Ga ik met dezelfde bloemen
deze opvullen. Deze is een slagje kleiner. Er zit een klein beetje verschil in. Maar in verhouding vrij weinig. Maar ik laat jullie zien dat je met dezelfde bloemen heel veel moois kunt. En hier maak ik mijn biedermeidje van. Ik zet deze toch even op draad en doe hem dan even dubbel. Blad op draad zetten staan verschillende video's online. Vrij recent. Dit kan je met veel verschillend blad doen. En maak je hem vaak net even iets compacter. Ook kan je hem dan iets meer buigen. En dit doe ik dus ook met de zijtakjes. Ik zal even de video ook linken van het blad op draad zetten. Maar je kan hem ook altijd vinden op mijn kanaal. Als je dan blad op draad zetten intikt en dan Carlijn, dan vind je het al. Deze steek ik er dus mooi compact in. En verdeel ik rond het stuk. Kijk, wat een verschil al. Hier hebben we hem gewoon in het geheel in de hoogte gebruikt. En hier hebben we hem dus verdeeld. Dan gaan we verder met de trosroosjes. Deze verdeel ik ook mooi compact rondomheen. Ik bepaal ook gelijk mijn hoogte in het midden, zodat het echt mooi een biedermeidje wordt. En je kan er dus ook voor kiezen om twee keer met hoogte te doen. Of juist twee keer deze stijl. Of een combinatie daarvan. Dan kan je zelf alle kanten mee op. En dat is het leuke aan... Dat je eigenlijk met dezelfde bloemen zoveel kanten op kan. Ook hier gebruik ik mooie rozen. Ja, ook deze kan je op draad zetten. Er staat ook wel een video van online. Maar hij is heel mooi stevig, dus voor nu is het niet nodig. En zoals je ziet verdeel ik ook deze stukjes in kleine delen. Oh ja, mooie eiers. Ik ben benieuwd welke jouw favoriet is. Laat die onder even weten. Ga je er liever een biedermeidje of op hoogte? Hoogte werd ook veel aangevraagd. Ik vind dit zelf ook heel erg mooi. En zo vul ik hem verder op. De combinatie is ook heel mooi. Omdat je dan met die hoogte, de grootte en de hoogte hebt, kan je deze er mooi voor zetten. En zo zie je maar dat je met dezelfde bloemen hele verschillende bloemstukken kan maken. Hele verschillende stijlen. En dat is juist leuk, want zo kan iedereen naar eigen wens maken. Het is ook een leuke ondergrond, want er zit al een plastic bakje in. Wat gewoon heel handig is, waardoor je het elke keer weer kan gebruiken. Ja, en ook leuk om als setje zo bij elkaar te zetten. Maar hou je meer van deze stijl, maak je hem op deze manier op. En hou je meer van die stijl, dan maak je hem op die manier op. Heel erg leuk. Wil je het pakket van vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Ik vind het onderkopje cursuspakketten. Ja, ik vind hem weer een toppetje.
Heel erg leuk. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Laat me hieronder weten wat jouw favoriet is. Ik ben heel benieuwd voor welke stijl jij zou gaan. En wil ik jullie bedanken voor het kijken en zie ik mij de volgende keer weer. Doei!